Het verbod op telefoongebruik bij middelbare scholen was al bekend. Maar deze regel is met ingang van het nieuwe schooljaar ook van kracht op basisscholen en speciaal onderwijs. Voor basisschool De Peppel en Beuningen was dit oud nieuws. Zij weten niet beter dan dat de leerlingen zonder telefoon in de klas zitten. En deze maatregel hebben zij ook niet voor niks. Wij vinden het belangrijk dat de kinderen vooral met elkaar in gesprek zijn. Dus dan helpt het om de telefoons bij ons in te leveren. Dat doen ze aan het begin van de schooldag. En het eind van de schooldag dan mogen ze hem weer opkomen halen. Verder werken kinderen hier met Chromebooks. Dus als wij digitalisering willen doen, dan kan dat middels de Chromebooks. En zijn daar telefoons dus niet voor nodig. En naast dat de kinderen nu meer met elkaar in gesprek zijn, in plaats van naar hun schermpjes staren, is het idee van de overheid ook dat de kinderen minder snel zijn afgeleid en dat ze zich hierdoor beter kunnen concentreren. Nou, geen afleiding betekent meer focus. En de executieve functies binnen de school zijn er toch op gericht om zoveel mogelijk focus te hebben bij de lessen. Dus dat bevalt heel erg goed. De telefoon is natuurlijk heel veel afleiding, werkt ook soms verslaving in de hand. En dat moeten we denk ik helemaal niet willen. Maar mocht het nou echt nodig zijn, dan kan er altijd een overleg en uitzondering worden gemaakt. Heel zelden is het nodig, maar dan kan het ook altijd nog wel via de leerkracht. Dus we maken weinig uitzonderingen. En de leerlingen van de Peppel, die weten niet anders dan dat ze het mobieltje gewoon inleveren. Eigenlijk prima, ze zijn het hier gewend. Ze vinden die duidelijkheid ook fijn, dus het heeft nooit voor problemen gezorgd. We kunnen alleen maar zeggen, met Chromebooks gaat het hartstikke goed. En dat voldoet ook. Je moet het zien als allemaal devices. En de telefoon buiten je lessen houden is heel belangrijk. En kan anders voor heel veel afleiding zorgen. Dus die afleiding hebben we nu niet en die willen wij ook niet. Dat zijn duidelijke regels voor kinderen en daar zijn we eigenlijk heel blij mee. En de kinderen ook.